Goedemorgen gemeente. Welkom in Tjerken en via de livestream thuis. De volgende mededelingen hebben wij voor jou. Uw voorganger is Johan Dominee Westra van Lolle. Orgelist is Sibot Akkerman en Grietje Noordman speelt daarbij op een trompet. Lector is Griet Walda. De Geen Blom, ja. Oh, Jantje Akkerman. Ja, en dan staat hier dat de bloemen gaan naar mevrouw Oudje Westerbeek en Ali Paz Anema als groot en mooi sterkte. De collecten, kinderen in de knel en pastoraat en eredienst. Het intalslied is Fjouwershandenzandig. Na de dienst staat de koffie en thee klaar en we wensen elkaar een gezegende Christdienst. En dan is hier nog een laatste versje bij de kerst. Het kind van kerst geeft ons licht, warmte en kleuren. Jezus geeft ons leven levenslicht. Wij danken u, God. Wij willen nobbeld worden.
Uws helper is de Heere, die het hemel en ierde makke het, die trouw bloot oont in eeuwigheid, en die het werk van zijn handen net vleenen liet. Daarom genede mij hem alle jaren en vrede van God, uws huid, en van de Heer, Jezus Christus. Amen. En ik van mij alle jaar een goeie morgen, gemeente. Mooi om hier te staan en een eer om in deze kerk bij je Christfeest te vieren. Alle keren weer bijzonder. En alle keren gaan er ik grutte en lietse dingen mis. Maar het nieuwe liedboek heeft sommige lieden hem meer coupletten kregen en oren hem minder. Dus ik snap dat heel goed dat dat soms dan trek even misgaat. Vooral die lieden die je maar één keer in het jaar zongen. Ja, weet ik alles maar eens. Hartelijk welkom ook de mensen die niet of niet zo goed Fries verstaan. We zingen dus grotendeels, of misschien wel helemaal, Nederlands. Wat de lector voor ons meeneemt, dat horen we straks. Als het de Friese of de Nederlandse Bijbel wordt, Nederlands, Jerk. Mijn preken zal in het Fries zijn, maar juist omdat met kerst dus mensen soms van heinde en verder naar de kerk komen, heb ik ook even een Nederlandse samenvatting van de preek meegenomen. En ik heb begrepen, die is al op de plek waar die moet zijn. En het bidden door wie denk ik alle jaar in de taal van u's het. En zo hoop ik dat wie mooi noord, zo hoop ik dat wij samen een goede dienst beleven. Lid u's bidden. Heere God, wij bidden u. En wij kunnen alleenig bidden om vrede. Vrede in uw eigen het. Vrede in uw eigen huis en om uw heen. Vrede in al die plakken, al die gebieden. Dat oorlog en geweld van master opslaan. Vrede, al is het maar een dag, al is het maar een uur. Om net te vergeten dat net de oorlog, maar de vrede, het laatste woord krijgen moet. Vrede van mensen die het vastzitten in haat. Voor volken die het mooiskort worden in een draaikolk, een spiraal van geweld. Eén moment van vrede. Om te beseffen dat jouw bedoeling met u's oors is. Wij bidden jou om vrede, Heer, deze kriesdagen. En we vragen jou om de kracht, om daar om bij te dragen. Wat wij kennen, dat bidden wij. In Jezus' naam. Amen. En we zongen, mooi noord, alle fjouwer de coupletten van lied 476.
lezen Jesaja 52, vers 7 tot 10. Hoe welkom is de vreugdebode die over de bergen komt aangesneld, die vrede aankondigt en goed nieuws brengt, die redding aankondigt en tegen Sion zegt, je God is koning. Hoor, je wachters verheffen hun stem, samen barsten ze uit in gejuich, want ze zien het met eigen ogen. De Heer keert terug naar Sion. Breek uit in gejubel, ruïnes van Jeruzalem, want de Heer troost zijn volk. Hij koopt Jeruzalem vrij. De Heer ontbloot zijn heilige arm ten overstaan van alle volken, en de einden der aarde zien hoe onze God redding brengt. We zongen 82 vers 1 en 3. Aansluitend op deze lezing zongen wij lied 84 en zo mogelijk graag steende. Lucas 2, vers 1 tot 3. In die tijd kondigde keizer Augustus een decreet af dat alle inwoners van het Rijk zich moesten laten inschrijven. Deze eerste volkstelling vond plaats tijdens het bewind van Quirinius over Syrië. Iedereen ging op weg om zich te laten inschrijven, ieder naar de plaats waar hij vandaan kwam. Ook Jozef ging op weg om zich te laten inschrijven. Samen met Maria, zijn aanstaande vrouw, die zwanger was, reisde hij naar de stad Nazareth in Galilea naar Judea, naar de stad van David, die Bethlehem heet, aangezien hij van David afstamde. Terwijl ze daar waren, brak de dag van haar bevalling aan. En ze bracht een zoon ter wereld, haar eerstgeborene. Ze wikkelde hem in doeken en legde hem in een voederbak, omdat er voor hen geen plaats was in het gastenverblijf. Niet ver daar vandaan brachten herders de nacht door in het veld. Ze hielden de wacht bij hun kudde. Opeens stond er een engel van de Heer bij hen en werden ze omgeven door een stralende luister van de Heer, zodat ze hevig schrokken. De engel zei tegen hen: Wees niet bang,
Want ik kom jullie goed nieuws brengen, dat grote vreugde betekent voor heel het volk. Vandaag is in de stad van David jullie redder geboren. Hij is de Messias, de Heer. Dit zal voor jullie een teken zijn. Jullie zullen een pasgeboren kind vinden, dat in doeken gewikkeld in een voederbak ligt. En plotseling voegden zich bij de engel een groot hemels leger, dat God prees met de woorden: Gemeente van de Heer, beste mensen. Soms dan krijg ik wel eens de opmerking in Helendal in december. Nou, dat valt mij ik net ta, dat beroep voor jou, dominee. En zelfs er binnen brege en moeilijke momenten. Daar hoef ik je meneer toe te vertellen. Maar aan de andere kanten, als die moeilijke, als die brege momenten komen, dan durven ze. En probeer een goed wut te vinden. En verder.
Ja, je mag het net slim vinden om te werken als andere mensen vrij binnen. Maar oors, je kan net volle verkeerd van als dominee. Als er maar om tinkst, zei ik dan wel eens tegen een jongere collega, als er maar om tinkst, dat het maar de Christdagen wel minimaal 1 keer, ere zij God, in stille nacht jongen is. Want oors heeft een probleem. Dus gemeente, ik wil wel eens maar je nadenken over die woorden stille nacht. Stille nacht, heilige nacht. Wie zong het daar hier? Naar de preek. Het is een lied. Er zijn 100, er zijn 1000 populaire bewerkingen van. Ik denk eerlijk zijn, als we ons best doen, dat we het wel uit de holle jongen kunnen zoeken. Maar juist dan, die woorden, stille nacht, heilige nacht. Wat betutten die nou precies? Wat wil die us nou zeggen? Nou, daarover. Stille nacht. En dan denk je misschien, nou ja, nogal wieders. Nachts. Dan is het stil. Of het jet stil te wezen. De meeste mensen die lezen dan op bed. En als je al boeten door binnen, dan heb je nachts kans dat je, tenminste hier nog, helemaal geen verkeer jaren. En bij mooi winterwaar, liek als nou, als je nachts moet doorstaan en je zult de sterren, duizenden, 10.000 sterren, grut en lieds. En net één zaait wat. Ze zijn stil. Stille wonders. Stik van stik. En als je dan een skofje naar die sterren stien het te zien, dan weet je wel. Die nacht, die stilte, dat is een geschenk. Die krijgen we om u te resten. De Bijbel zegt, elke dag het genoeg ons zijn eigen drokte. Maar het is ook een zegen dat de dag een keer ophoudt. Nou, we hebben net om een nacht het Fries gesprek met de dag, maar ik een joen hebben. Want als de dag altijd maar klok in zoeken. Altijd maar die zinnen, altijd maar energie, altijd maar, ja, wij zoeken. Wij zoeken kloodraaien. We hebben verlet, we kennen net zonder rest. Stilte. Nacht. Om tot u zelfs te komen om de batterij weer op te laden. Maar ik om u te verwonderen. Om te beseffen dat het mensenleven net alleenig is wat wij ervan maken kunnen. Wij, maar uw plan, maar uw dit, maar uw dat. Nee, het is ik een cadeau. En dat komt in alle eenvoud, in alle stilte op uw stad. De stilte van de nacht is een van de grote voldieren van de schepper. Stille nacht.
Maar de nacht kan ik stil wezen, wilst het binnenin je stwarmet. Dat het stwarmet van vragen, zwargen, die je wekker houden. En om je heen in de stilte, maar binnenin. De stilte in de nacht, kan ik de stilte wezen van de eenzaamheid. Het kan ik de stilte wezen tussen twee mensen die elkaar niet meer te zeggen hebben, op elkaar uitzien. En wat dan? Stilte die stief stiet van spanning. Stilte die wacht tot er een klap komt. Of nachts kun ik de stilte om je heen hebben van het verdriet. Het verdriet dat je woorden voor binnen. Of de stilte van het verlies van iemand die het net weer weerom komt. Een stem die je nooit weer hoort. Of de stilte van de pine, de stilte van de spiet. Spiet om dingen die het net weer oors kennen. Een stille nacht is net altijd een rustige nacht. In de stilte, die ken jou ik uit de sliep horen. De stilte van de nacht ken je ik. Om een nekken heen je als een stier. Stille nacht. En dan is het nog een derde soort van stille nacht. En dat is de stille nacht van het lied. Dat is net de stilte van de natuur. En het is net de stilte van woorden die net uitsprutsen worden. Het is een orenstilte. Het is de stilte van het onraad, van het contact. Zat mensen die elkaar leef hebben, elkaar onraad, van het eerst. Dan is elk woord te volle. Of zat het contact plaatsvindt met een mensen dat er krek is. Of juist met mensen die er al haast net meer binnen. Onder uiteinden van het bestaan. Dan is er communicatie in stilte. Net via de moelen en de eren. Zelfs net via de egen, want een bandje het de eerste weken de egen nog dicht. En heel wel onder een van de lippen hebben mensen soms egen die niks meer zeggen. Maar dan gaat de communicatie via de hoed. Het onraadje. En dat gebeurt in een heilige stilte. Stilte uit eerbied. Stilte omdat we te kwad zitten. De stilte van het mysterie. En dat geldt voor iedereen. Dat hoe je zelfs geen been van krijgen te hebben. Al ga je maar een keer op poppenslok west. En je moet je het wensje even beet houden. Dan wil je toch stil. Die stilte bedoel ik. Heilige stilte. Stilte uit eerbied. Stilte bij het wonder. Stilte dat je ogen rekken worden.
door zuivere liefde. En dat is wat er gebeurt in de Christnacht. Dan rekt God met zuivere liefde de ierde aan. Wie weten het hier net? Wie weten net eens de moanne van het hier? Wie weten net hoe let? Maar wie weten wel het weer in de nacht? Want er skinden sterren en de roenen hoerders in de natuur. Er wien ik vraag patten van de wraad lijn in puin. En overal weer de dreiging van geweld. In er wien een jonge mem en een jonge huid. En die wien dat treft wel glad verlegen met de situatie. En toch konden ze de eigen net van het bensie afhouden en moesten ze het onraad zien. En ze wisten het nog net. Of ze wisten het een beetje, of heel, of ze hier een vermoeden, maar op dat stuit het God de wraad onrekken. Zat er dat jeder nog net dien hier. En dat dit bensie azen de eigen eten docht. En het begint te praten. Het begint te rennen. Het begint dingen te dwan. Dan sjuggen wij de bedoeling. En dan jaren wij de woorden van God zelfs. Nou, daarom, beste mensen, daarom zongen wij alle jaren weer stille nacht, heilige nacht. Want God rekt de wraad aan in die nacht van Christus. En hij doet dat omdat er u's, elk van u dat wij hier zitten in uw eigen tijd hier. Hij wil u's onraad zien. God het van hemzelf jaren litten, zei de profeet. Ja, er staat, hij ontblootte zijn arm. Contact via de hoed, het meest direct. En dan staat er, alle volken zullen dat zien. Wat zullen die volken zien? De liefde van God, de zuiverste liefde die er bestaat. En die volken, dat ben wij. En die liefde is bedoeld voor u. En dat get ik bij u in stilte. Dat get ik bij u in de nacht. Voorbij de stilte van de rest. Die heb ik nodig. Maar dat is nog maar het begin. Het begin van de liefde van God. Voorbij de stilte van de vragen. Die stilte van de vragen moeten we toch hinnen. En daar komen wij toch hinnen met de hulp van God. Maar dat is zijn hele liefde nog net. Zijn hele liefde komt in een moment van heilige stilte. Een moment dat hij uitzocht heeft. Dat wij hem ondernemen willen en kennen. En dat we zeggen, nou sjuggen we. Wat jou maar us van doel. Want daar gaat het bij ons besluit om gemeente. Dat God us onrekt maar zijn liefde. De zuiverste liefde die er maar bestaat. Een liefde die het verkeerde in us verdwijnen liet. Zonder dat het us de kop kost. Een liefde die het goede in het kostbare in us nooit boven te helpt. En vasthoudt. Ik had wij het loslaten moeten. Een liefde die op geen enkele manier uit te lezen is. Een liefde die spontaan op uw stak komt.
Dus beste mensen, wij wensen je elkaar om dit tijd verzels, goede Christdagen. En dat jij ik zo. Maar als dominee, mooi ik jim verwezen. Mooi ik jim er onfeest horen. Mooi ik jim alle keren werd verkondigen. Dat die zuivere liefde van God, die wit jim één keer te vinden. En wij hoeven alles niks te doen als Marije. Die leefde meedragen in us het. Mooier werk ken ik mij in een vrouw net indenken. Amen.
we zullen mij nooit dankje en bidden. En ik sluit het gebed af met het huisheid, maar iedereen die dat net in het Fries kunt horen kent of die zegt, maar ik bid het liever in het Nederlands. Dat is kreklijke goed. En boppen, daar verstaan ze alles. Dit is bidden. Lieve Heere, wij danken jou voor de stilte. Net alleen nog de stilte van de natuur en van de rest in de nacht. Net alleen nog de stilte dat we wrakselen maar het bestaan en leren om u zo'n jou vast te houden. Maar de stilte van het contact, de zuivere liefde, het geheim, dat jou van doel binnen, maar u's bestaan. En wij bidden jou, dat wij in u's lippen die stilte vasthouden en daar wat van schillitten in uitdragen. Dat het kerken op deze wiede ierde zat de vrater in de uw steden hinnenlooit, vasthoudt. Dat net het lood van kogels en kanonnen, net de grutte wudden van dit heerskje, oer landen en koninkrijken, net het geweld van kracht en macht. Maar jouw bedoeling, liefde en vrede, het laatste woord hebben, oer die ierde dat wij opwennen. Dat bidden wij jou van jouw gemeente hier. In Arem en Kimzet, Achlem en Hitsem, in de wiede krieten daaromheen. Dat de meesten die de rest net vinden kunnen. De meesten die het wekker lezen in de nacht. De meesten die een pine meedragen in haar lichaam of in haar ziel. De meesten die haar paard gaan in het skaat van de deur. De meesten die net witte wets het ziekje matten. En de meesten die het paard pjuster binnen. Dat die merken dat hier een gemeente is die jou naar me draagt. Die het onrekken is door jou leefde. En die van die leefde tekens docht. Zonder geweld. Zonder grutte stikken in de kranten. Maar op momenten dat het erop aankomt. Voor die ene meeske op uw spaat. Dat bidden wij over elk van u persoonlijk. Dat wij die stilte uitdragen mogen. Op momenten dat het er voor u en voor uw naaste op aankomt. En in de stilte van uw het nemen wij voor jou de namen in de gezichten die daar bewegen. En zat het bensie van de heilige nacht het us leert het. Zo bidden wij lood op uw heid in de hemel. Let jouw naam heilig worden. Let jouw koninkrijk komen. Let jouw wil dienen worden. Op ieder lieke goed als in de hemel. Jou is jood is duister vrede. En voor jou is uw schuld. Zat ik wij uw schuldenis verjoed hebben. En lid is net in verzieking komen. Maar verlos is van de kweel. Want Joos is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, ooit in eeuwigheid. Amen.
dan moet ik altijd even vragen, wat staat erop? Want je had sindswurdig na de coronatijd de ene gemeente collecteert het wel in de oren bij de uitgang in nummer 3 helemaal net. Maar Jim gaan nog door de kerken met de pong. Daarna zongen wij ons slotlied en dan krijgen we de scène in. Als antwoord op de scène zongen wij maar ook net gewoon amen, dat was in oortjenesten, maar mijn woord, ere zij God. En daar zit ik een amen aan. En daarna hebben Jim hier nog een moeting met een bakje thee of koffie. En het is net omdat ik het net wil, maar ik heb haast nog een chance, dus ik kan er net bij blijven. Dus ik wens je nog alvast hele goede en fijne Christdagen daar. En dan is het nou dus tijd voor de collecte.
En zo maaien wij verder. Onrekken tot de stilte. De drokte in het lawaai van deze wereld waarin. Maar altijd mooi bij us. De zijne van de Allerheerste. Want de genade van uw Heer Jezus Christus en de liefde van God uw hart en de meerschap van de Heilige Geest is en blijft maar jemme. Alle jaren. Zij God.